Het Gelders landjuweel is een feest van Gelderse schutterijen dat eens in de 5 jaar wordt gehouden. Dit jaar werd op 23, 24 en 25 juni het Gelders landjuweel georganiseerd door Schutterij Sint Isidorus uit Oudijk. Op vrijdag was er een kinderlandjuweel met spel en wedstrijden zoals bijvoorbeeld ringsteken en schieten met luchtgeweer. Rustig opzoeken. Zaterdags werden diverse demonstraties en workshops gegeven, zoals bijvoorbeeld houwen met de biel, het slijpen van de bijl, ringsteken met paard en vendelen. Ik ga niet hakken. Krijgen we de Nestor van vandaag, denk ik. Koos Zijl. S'avonds was er een groot feest dat voor iedereen vrij toegankelijk was. De zondag stond in het teken van diverse wedstrijden, met onder andere vendelwedstrijden,
optreden van dansmarietjes en uiteraard het landjuweel koningsschieten. Er namen in totaal 48 schutterijen deel aan het landjuweel. Zaterdag 24 juni was het weer zover. De bewoners van Fatima uit Nieuweel konden weer een tocht maken door de Liemers in een vrachtwagen. Eens in de twee jaar wordt het evenement georganiseerd door de eilandtruckers uit Pannerden en dit jaar voor de 15e keer. De karavaan van 126 vrachtwagens, bussen en brandweerauto's kwam ook langs die dam. Zaterdag 1 juli werd voor de 25e keer de triathlon in Didam georganiseerd. Het sportieve gebeuren speelde zich af in en rond de recreatieplas De Nevelhorst, het DVC-terrein en het buitengebied van Didam. Deelnemers konden kiezen uit diverse afstanden. Deelnemers vanaf 18 jaar konden kiezen voor de halve triathlon.
Dit betekende 2 kilometer zwemmen, 80 kilometer fietsen en 20 kilometer hardlopen. Misschien is het de eerste keer. Oh, dan is het afzien. Dan heb je al 100. Uur 42 minuten en 35 seconden. Tijger, volgens mij, Jan, het was het pak waarvan een tijger deed, denk ik. Ik denk dat dat... Met nummer. Ja, het geld is nog wel. Ik ben niet helemaal tot vijf. Ben ik even kwijt nu? Ja, het is de tweede plek niet. Deelnemers van 8 tot 17 jaar konden meedoen met de mini-triathlon. Dat betekende 250 meter zwemmen, 7 kilometer fietsen en 2,5 kilometer lopen. Op zondag 2 juli was de 40ste editie van Die Dam op Stelten. Naast de gebruikelijke sfeermarkt, een oldtimer-toertocht en diverse demonstraties en activiteiten in het Centrumpark, was er dit jaar ook een zeepkistenrace. Een evenement met een knipoog naar het verleden. Tijdens de tweede editie van Die Dam op Stelten vond er ook een zeepkistenrace plaats. Het evenement trok ruim 60.000 bezoekers. Oké, goed zo. Het licht staat op groen. En daar gaat de dame van IJzermoor en de wagen van de Hubo Express. In deze vierkante bezenhap. Dat is Ruud en hij gaat goed. Ja, de vleugel die is eraf. Maar hij gaat redelijk goed. Hij ligt dus op groen. En dit is een goede heat. Dat zijn twee lichte mannetjes. Dat kun je zien. Ja. Het spektakel van Zeep Helling. Ja, helemaal goed. Ja, het licht staat op groen. En die gaat mooi. I'm just cool staat er op zijn shirt. I'm just cool. Niet achterom kijken. En ze zijn weg. De boefjes tegen Supercool 2. Ga recht naar beneden. En dan krijg je daar dat kleine tikje. Ja, die wagen van de kom. Die gaat goed. Kijk eens achterom. Waar het team van de boefjes blijft. En gaan we naar beneden hier op deze 2 juli. Het licht staat op groen. En dan gaat hij Ruben en Lucas. Dat gaat net niet helemaal goed op dezelfde plek. Ja, dit staat goed.